De komende 2 maanden werkt hij nog samen met Paul Stokkermans. Die neemt afscheid aan het eind van dit jaar. En daarmee komt er een einde van een periode van 13 jaar van Paul Stokkermans als directeur van Carmabi. We belden met hem en vroegen wat nou het meest opvallende is, wat er is veranderd in de afgelopen 13 jaar. Hij begon als directeur van Carmabi, dat staat voor de Caribbean Research and Management of Biodiversity. In 2010 begon hij en volgens Paul Stokkermans is alles 2 keer zo groot of nog meer geworden. Ik geef u een lijstje. De begroting in 2010 was 1,6 miljoen, dat is nu 4,3 miljoen. De staf is van 25 naar 50 mensen, contractanten en oproepkrachten. Er is een science center gekomen, een duikshop, een klaslokaal, veel infrastructuur. Er zijn meer parken onder Carmabi komen vallen, van 3 naar 6, meer educatieprogramma's, meer studenten in research en meer wetenschappelijke publicaties. Dus wat dat betreft is het goed gegaan in de afgelopen 13 jaar. We vroegen Paul Stokkermans of we nu alle reden hebben, of hij ook alle reden heeft om tevreden terug te kijken. Ja, dat mag ik zeggen, ja. Het is natuurlijk niet altijd even makkelijk. Sommige dingen gaan makkelijker, sommige dingen gaan moeilijk. Er zijn altijd wat strubbelingen, wat hiccups en zo. Maar de lijn was gewoon al die tijd stijgend. En ja, het is een ander Carmabi wat ik nu achterlaat dan waar ik toen in dienst trad in 2010. Dat kan ik begrijpen, want het is echt wel veranderd en er is heel veel bijgekomen. Tegelijkertijd, Carmabi kijkt natuurlijk naar de natuur, naar het milieu, naar heel veel zaken hier op Curaçao. Is dat net zo positief als de ontwikkeling van Carmabi? Dat is een moeilijke vraag. Kijk, kijk, we hebben landnatuur en we hebben de natuur onder water. Ja. Landnatuur, dat heeft erg veel te lijden onder de versnippering wat betreft de ontwikkeling op land. Hè. Er wordt heel veel bijgebouwd. Ja. Dus alle habitats die worden versnipperd en dat is niet goed voor de natuur. Dan in zee blijven we zitten met het probleem van de vervuiling van de zee. Ja. Met name komen er nog veel ongecontroleerde rioolpijpen uit in de zee. Dus wat betreft de gezondheid van het koraalrif, ja, dat heeft nog altijd te lijden onder die vervuiling. Ja. Want door de riooloverstort dan gaan de algen groeien. Want riooloverstort voor algen is voeding. Die gaan groeien en die overwoekeren het koraal en dat is niet goed. Toeristen die komen niet om naar zand te kijken, die willen koraalrif zien, die willen vissen zien, die willen koralen zien, die willen kleuren zien onder water. En ja, als we zo doorgaan, dan gaat het alleen maar achteruit. Los van de zaken die niet zijn goed gegaan, ziet hij toch ook wel, en niet goed gegaan is natuurlijk de zorg voor het milieu, niet zozeer het beleid van Carmabi, is natuurlijk ook wel de positieve ontwikkeling voor wat betreft het besef dat mensen op Curaçao moeten blijven kijken naar de ontwikkeling van natuur en milieu. Wat wel toegenomen is het bewustzijn bij de bevolking en ook de scholen. Dat komt dan ook voor een flink deel door ons educatieprogramma. De mensen in zijn algemeenheid zijn zich steeds meer bewust van het feit dat natuur een hele belangrijke resource is van je eiland en dat je daar op een zorgvuldige wijze mee moet omgaan. Ja. Vroeger was dat veel minder, maar dat bewustzijn is wel gestegen bij.